I want to say bedankt voor de terugkomst, bedankt voor positive energy vibration. Ik moet best wel zeggen, dit is de kwartaal, de derde kwartaal voor de Leeuw, Sun, Moon and Rising sign for the year 2019. En de maand van juli, augustus en september. Dus dit is de kwartaal Lezing. Het is een zeer prachtige kwartaal voor jullie. Een eind komt naar een issue dat heeft plaatsgenomen. Definitely een eind komt naar deze issue. Er was bepaalde issues dat mensen proberen een spelletje te doen en de issues zijn nou tot een eind gekomen. Nou, als we hier bekijken, in de maand van juli hebben jullie de Raad van Fortune. Dit is een zeer gelukkige maand. Nou, alles wat je wenst en hoopt voor, het is te bereiken in deze maand. Als je bent op zoek en wacht op papier of informatie, het komt best wel boven water. Het is a zeer positive alignment of energy. Zeer positive situatie dat komt op de pad. Als je was op wacht naar iets, de maand van juli, krijg je deze nieuws om te horen. Papier, documentatie, vergunning, maand van juli. Dit is ook een nieuwe start voor sommigen van jullie met een nieuwe baan. Je lucht komt in deze maand. Als we gaan even kijken, de maand van augustus en nog een gelukkige maand. Het is een yes maand. Dat betekent dat wat je hoop aan wens en je wensen en dromen is en wordt in vervulling gekomen. Onverwacht geluk komt op je pad. Onverwacht geluk gaat op je pad komen. En dit is best wel positief. Als je bekijkt de energie en de issues en de situatie rond jou, alles wat je hebt gehoopt en gedroomd voor, onverwacht komt naar jou in een onverwachte manier. En dit is zeer positief. Als we gaan even kijken de maand van september. En nog een positief, fantastisch maand van september vanwege doordat de dood, de transformatie komt binnen. En dit is zeer positief. De dood en transformatie komt binnen en dit is absoluut positief. Dit is een positieve alignment van energies. En daar gaat je even zien wat is gespeeld en wat is gebeurd. Dus dat soort van issue en situatie. Geluk komt naar jullie toe, maar op in een positive alignment van energies. In de sens dat nieuws over iets onverwacht, unexpected geluk. En dit is een surprise omdat het is succes. Voor sommigen van jullie dat had health issues in de maand van september, krijg je goede nieuws om daarover. Of als je family of zo had health issues, krijg je goede nieuws daarover. Some geluk komt op je pad. Nou, dat was een energy waar justice voor sommigen van jullie in de maand van juli en augustus. En het heeft mee te maken met een onderzoek dat is plaats is genomen en die heeft uitgevonden dat some diefstal is gepleegd met een vrouw. Daar is echt some diefstal is gepleegd met een vrouw. Omdat de energie met justice, je kan zien dat een legal issue was uitgezocht en de mensen hebben gezien dat een vrouw was een dupeer van iets, oké? Waar hier is de energie van de rat. Dat betekent een diefstal tegen deze vrouw. Dus je kan jullie dat mensen in power gaat achterkomen dat de diefstal was gepleegd tegen jou. En dit wordt opgezocht. En daardoor is daar zoveel geluk dat gaat binnenkomen omdat de waarheid komt boven water. Dan hebben wij de energie van de geheim. Dus voor heel veel van jullie geheim komt. En met die energie, with this geheim, whatever the issue en situatie was, de geheim dat komt, gaat jou
look geven. Dus soms is er onverwachte dingen dat is gebeurd en bepaalde geheim is uitgekomen en mensen hebben gevonden wat is plaatsgenomen. En dit is best wel goed. Nou, hier zie jullie nou dat de magie komt op het eind. En met die energie van de magie op het eind gekomen, de energie met de magie, dat is zeggen dat daar komt een eind naar some deceptive situatie, some deceptive play dat een man heeft gedaan. En dit kan voor sommigen van jullie dat gaat scheiden. Some deceptive play is hierin gekomen. En dit ga je echt uitvinden wat is hier gespeeld. Omdat some echt deceptive spelletje is hier gespeeld. En nou gaat het boven water komen. Nou gaat het echt boven water komen. There is definitely een nieuw liefde dat gaat binnenkomen voor sommigen van jullie. There is a new start in de liefde dat komt op voor jullie. Sommigen van jullie gaat iemand ontmoeten. En deze persoon komt met zoiets die gaat je leren opnieuw liefde om te geven. Die gaat je leren opnieuw liefde om te geven. Die komt volmachtig op met liefde. Onverwacht, ongelooflijk. Maar deze persoon komt gewoon in een sens van onverwacht liefde dat komt. Maar het geeft jij een nieuwe start in de liefde. Dus zeer positieve energie van Wakens, doordat sommige van jullie ging door een moeilijke tijd met een nieuwe liefde, maar dan iemand anders komt op je pad. So it says, je had een relatie met een nieuwe liefde en dan onverwacht iemand anders komt op de pad. En de nieuwe liefde, de issue van de nieuwe liefde is tot een eind gekomen, maar iemand anders komt op de pad. Er is heel veel geluk dat gaat even opkomen voor jullie. Heel veel verrassing in je leven komt op met spoelen. Je krijgt hulp van allerlei richtingen en mensen komen achter precies wat is gespeeld en wat is gebeurd. En dit is gewoon positief en goed. Als we gaan even kijken, Uranus komt in om twee mensen uit het leven uit te halen. Dus als ik heb tegen jullie gezegd dat Uranus is echt, wanneer Uranus komt in, Uranus haal mensen en issues uit je leven. Maar Uranus komt in om deze twee mensen uit je leven te weghalen. Eens en voor altijd. Deze mensen hebben echt geen meer connectie met jou en niks mee te maken met jou of whatever. Omdat ze worden uitgevonden wat ze hebben gedaan tegen jullie. Nou, ik ken een zus, ik ken familieleider, ik ken mensen op de workfloor. Whoever deze ram of boodschappen of juist mensen, of ik ken een ander, een Leeuw ook dat, maar die komt echt uit je leven. Oké? Nou, we hebben de energie van de moon en there was some secrecy around jullie jonge mensen. Nou, ik ken dat een onder jonge mensen, iemand tussen de leeftijd van 18 en 45, echt zo'n lelijke dingen tegen jou gedaan. Echt arme, lelijke dingen tegen jou gedaan. En het komt allemaal boven water. Dus de moon, de energie van de moon, bracht de informatie uit over een secret of iets dat een jonge persoon heeft tegen jou gedaan. En justice gaat insteppen en bekijkt de situatie. En deze persoon komt in aanraking met justice. Oké, het is een lelijke situatie dat deze persoon is gedaan. Jupiter komt binnen, omdat is zoiets als
Ze hebben uitgevonden wat is gebeurd. En Jupiter komt binnen met geluk voor jullie, omdat it says, er was een onderzoek dat is plaatsgenomen over een issue. En de mensen hebben achtergekomen wat een jonge dame heeft tegen jullie gedaan. Nou, ik ken je kind, ik ken een nichtje, ik ken een familieleider, ik ken iemand op de werkvloer, maar ze wordt opgepakt door justice. Je krijgt geluk omdat ze wordt opgepakt door justice. Er was een onderzoek gedaan en de mensen hebben gezien wat ze hebben gedaan. De maand of juli luister naar je intuïtie, omdat als je bent op je werk, luister naar je intuïtie. So de maand of juli, mensen die op de werkvloer of met anderen moeten werken of met je zaken, luister naar je eigen intuïtie, omdat je gaat een leerles krijgen. Het is goed om luisteren naar anderen, maar neem je eigen initiatief. En als je luistert naar anderen, kan je kiezen wat je gaat doen of niet. En daar kan je een sterke beslissing maken in je leven. In de maand van augustus, Juli Leeuws had iets kwijt geraakt in het verleden. Daar was een issue van, je hebt iets kwijtgeraakt in het verleden. En wat gebeurt nou is, en sommige van jullie kunnen je ook even draaien naar een issue. En wat gebeurt nou is dat, ja, victory en succes komen in. Victory en succes komen in. Je krijgt goede nieuws in de maand van augustus. Onverwacht nieuws, goede nieuws komt in. Je dacht dat je hebt iets kwijtgeraakt, maar je gaat even binnenkrijgen dat het is niet zo. Saturnus komt in en Saturnus brengt de energie van de eind van een situatie, maar deze eind is de best voor jou. Oké, daar komt een eind voor een situatie, maar de eind is best. Je gaat even innerlijke kracht vinden en je gaat succesvol uitkomen over een moeilijke situatie. Iets moet er best wel weg uit je leven om een positieve energy vibration binnen te komen. En dit kan een issue met werk of carrièreverandering, maar whatever, dat gaat weg. Je gaat even zien hoe beter je leven gaat wel lopen. Positive energies voor jullie Leeuws in deze maand. Dan als we kijken, de genezen deel. We hebben de Dolomieten. Staan sterke, stevige in je schoenen. Dan we hebben de Heer Bird. Oké. En dan hebben wij de momenten. Ik embrace mijn inner kracht, mijn inner vrede. Dan surrender ik naar the source of all things. Dit is zo positief, dames en heren. Krachtig, krachtig, krachtig. Het is over de liefde in de maand van juli. En het is over een nieuwe stad. Je zag dat de nieuwe liefde gaat binnenkomen. En een nieuwe stad in de liefde voor sommigen van jullie. En als je geeft op en neem innerlijke kracht, laat alles naar de universe. De issue wordt opgelost. Whatever dat gebeurt voor jullie. Oké? Dan in de maand van augustus heb je de socialize. Ga even netwerken. Het is goed voor jullie om te netwerken in de maand van augustus. En wat komt op is de energie van de hond. Dus jullie krijgen de energie van de dieren als de hond. De hond komt binnen om jullie om te helpen om verder te gaan in je leven. En de hond komt in loyaliteit en onverwachte liefde. Onverwachte liefde komt op voor jullie. En de energie dat is hier, the universe heeft je rug. Het is meer van denk en the energy of love. Oké? Dus the right mindset is denk aan in de energy van love. Dus dat is de mindset dat jullie gaat aannemen
voor de maand van augustus. September is over de geel. September voor jullie is de gele energy. Dat is je solar plexus chakra. En het zegt, geef het op naar de universe. Geef het op naar de universe. Dan hebben wij de energie van de dieren. En de gentleness en diplomacy. Dus de zachtheid van jou en de diplomacy van jezelf. En dat laat je op en dat laat je even zien. Wanneer jij focuseert op je innerlijke licht, je ziet de wereld door de lenzen van liefde. Oké? Dus wanneer jij focuseert op de innerlijke licht, je ziet de wereld door de lenzen van liefde. En dat is so powerful, so positive, so good. Positive, dames en heren. Dus ik ga het jullie even wensen. Zeer krachtige, positieve alignment van energies. Namaste, tot de volgende keer.